Piet. Holle jezus. Dit is niet normaal, joh. Bak leeg. Dit zijn echt heel veel bijen. Alright, dit zijn zoveel bijen dat mijn raampjes niet eens erin passen. Het is gewoon, hieronder zit ik gewoon klonten met bijen. En dat is gewoon, die hele kast zit zo vol als dit. Dat is één zwerm. Eén.